Het wetter stiet Friesland onder lippen. Bedrijven vallen bij bosjes om. Daarom vindt deputaire Steert het heeg tijd om de yieldkraan flink open te draaien om de Friese economie weer op stoom te krijgen. Er wordt 300 miljoen euro uit de nieuwe reserves hellen. Wij hebben het geld en we hebben net de luxe om dat nou op dit moment nog op de bank staan te letten. Ik denk dat wij dat dus dan voor de voeten gooid worden kunnen. Doe je hem wel wat? Loek je hem hier wel wat van aan? Wij willen zorgen dat onze economische structuur sterker wordt. Wij willen zorgen dat het vestigingsklimaat hier er heel goed uitziet. En wij willen voorkomen dat mensen in jarmoede te lonen komen of te krijgen hebben met sociale uitsluiting. Dus, en dan is werk het beste sociale beleid wat wij vieren kunnen. Het historische Woudegemaal op een Lemmer stiet het symbool voor het besluit. Het stoomgemaal werd begin 1900 bouwd in opdracht van provinciale steden, omdat het Rijk maar geen besluit nam. De komende weken zal de provincie met gemeenten, bedrijfsleven en instellingen om tafel om projecten te bedenken. Voorbeelden willen de deputairen net al te volle Jan. De vaststellen wat er vooral van onderen opkomen. Wel kinderbiegelijk tocht worden onder onles van glasvezel van vlug internet. Dat kan net uit de merk. Dem het yield bij. Als we dat project voor elkaar krijgen, dan betekent dat Friesen, ik zou maar zeggen, die kabels onlezen moeten. Dat Friese bedrijven ook de mogelijkheid hebben om heel tijd meer een hele grote merk te betjenen. Wij zijn met de gemeenten aan de gang en met de sociale partners in gearwerkingsagenda's. En daar zit al een tal van projecten onder die we nou moeilijk financieel voor elkaar krijgen. Maar dat we met dit vermogen een extra financiële basis onderlezen kunnen. Ja, is het dan een soort van financieel trucje om dat onder gang te krijgen? Nee, maar het is juist nou dat de zaken stagneren. Hè? Omdat gemeenten die kunnen de cofinanciering net rond krijgen. Het bedrijfsleven had het dreig. En daar zal één nou beginnen maken en dat ben wij. De rest van het nieuwe geld moet bewaarde blijven voor de volgende generaties. Provinciale steden hebben nog het laatste woord over de kapitaalinjectie.